Daar ligt de sterrenpels, de van allemaal. Daar ligt de sterrenpels, de van ons allemaal. Lewike die is al ook eens werk gaan zoeken. Na veel gezag van zijn Katrien is hij dan bij een firma binnengegaan. Hij heeft wat gepraat met een juffrouw en dan met een meneer. En dan heeft hij wat met een heftruck gereden. En op stuk van zaak zit hij nou bij een directeur. Al wel, zit die directeur. Al wel, meneer Louis. En ik kijk zo eens op zijn papier. Al wel, volgens mij kun jij morgen beginnen. Morgen? Morgen al? Oh, dat is rap. Precies al, hè? En wat denkt de meneer? Wat krijg ik zo al per uur? Voor te beginnen 12 euro. 12? Dat valt me tegen, zo, hè? 12 euro? Dat is toch echt niet veel, hè, meneer de directeur? Jammer, meneer Louis, zegt die directeur. Jammer, luister dus. Dat blijft geen 12 euro, hè? Als het goed gaat, dan kan dat over een maand of 2, 3 al 15 worden. En misschien 16. Oh, dat is goed, zegt Louis. Dat is goed. Als het zo zit, dan kom ik als het zover is nog wel eens terug.